zoals Marie-Jean, Klunkes. Ik kan niet naar voren horen, de stadscarnavalsvereniging, de Marotte. En die hebben de stadsprins Ruud de Tweede bij zich. Vos Joep de Eerste. En spreker is Vos Joep de Eerste. En er zal voorgesproken worden door de ceremoniemeester Jan. Leef, Klunkes, leef, Marotinnekes en Marotten. Het is ons een waar genoegen om hier vanmiddag bij jullie op de receptie te zien. En ik wil heel graag het woord geven aan onze Vosmarot, Joep de Eerste. Samen is al het woord wat uw voorzitter on heeft gezegd. Prinses Marie-Jean, voorzitter on, beste Klunkes, beste, want dat zit hier ook, Marotten en Marotinnekes. We zijn heel blij dat we hier vandaag weer kunnen zijn. Want samen doen we vastelavond maken in onze stad. Iedereen op zijn eigen manier. Hier doet dat in een week met heel veel waardering ervoor. Vandaag zijn we hier in Broekzitter. Het vult een beetje als vreemd gewoon, moet ik zeggen. Hè. Want vrouwen in de broek moeten zitten. Maar daar is de gelegenheid niet voor. Daarom zijn we naar Broekzitter gekomen. Ik vul me hier heel erg toe, mijn roots liggen hier. Ik heb hier vroeger derde, tweede en eerste trompet mogen spelen in deze verenigingszaal. En vandaag zijn we hier op de receptie van de Marie-Jean Prinses van de Klunkes. Fantastisch. Ik geef straks het woord aan onze hoogheid. Dat is hier vorige week ook geweest. Ik wil het waarschuwen. Dat is bij de Mechelkes geweest. Daar heeft er een date aan overgehouden. Dus ik weet niet wat er vandaag gaat regelen. Maar ik zit het gewaarschuwd. Oh, je ziet het allemaal door. Doe een hoofdstuk pakken. Daar wil ze niks van. Ik heb heel veel waardering voor u. Dat Geer en Ugwiek toch de vastelavond in stand hield. Dat Geer vastelavond het vieren in uw eigen week. En dat je ook in de stad mee doet. Dat is heel erg belangrijk. Ik denk dat het woord wat ons zet samen het meest belangrijke is om vastelavond in stand te komen. Ik spreek ook mijn waardering uit dat Geer als eigenlijk dames de vastelavond op Urban is de brok. En hier loopt 2 generaties voor op de brood. Bij ons is nog immer geen lid. Oftewel geen vrouw. Geer heeft als vrouw de vastelavond van de stiepjes overgenomen. En vervolgens heb ik gezegd, nou ja, als het dan moet, mogen we ook nog maat sturen. Bij ons in de En eigenlijk, ja, loop je 2 generaties voor. Ik weet niet of we nog kunnen inhalen. De toekomst zal het leren, maar voorlopig hebben we nog manstuur genoeg om het te dragen bij de Marotten. En zolang als we niet te veel kal van onze eigen dames krijgen, willen we er nog even volhouden. Maar ik vind het fantastisch dat Geer het waal doet om dat samen te vieren. Heel veel plezier, viert zo'n vastelavond. Zorg dat vastelavond gevierd wordt wie het hoort. Vastelavond voor jong en oud, voor arm en rijk. Veel spaas, lol en plezier. Dank u. Vos Joep, bedankt voor de fijn woord. En dan wil ik nu weer het woord geven aan onze 90ste stadsprins, Prins Ruud de Tweede. Dank u, ceremoniemeester. Leef Klunkes. Ik wil Geer beginnen met mijn excuses aan te bieden. Geer zit ook bij mij op de receptie geweest. En daar heb ik heel veel medailles mogen ontvangen. En de allerschoonste medaille die ik mag ontvangen, die waren van u. Dat waren 2 Klunkes. Maar die heb ik vandaag niet bij mij. Dus sorry daarvoor. Nee. Ik hoop dat Geer ontzettend gaat genieten van het komende seizoen. En daarom wil ik Geer het volgende meegeven. Dit jaar heeft het shows even anders. En dat is wennen. Maar de vastelavond is het bij ons van wennen. Met het rood-geel-groen, dat struimels door de oren, dan begint de schonen. Zit de vastelavond, nooit verloren. En ook al heb je soms verdreven, vergeet één ding niet.
Leef Klumpkes, geneden. Dank u, Prins Ruud II. En natuurlijk zijn vanuit met leeg hand gekomen en willen vergeer prinses Marie-Jeanne de jaarorde van de Marotte overhandigen, omhangen. Dus ik vraag onze hoogheid samen met de vorst om dit te regelen. Nou, al deze fijn woord, rest ons nog om u een hele zelige vastelavond te wensen. En dan wil ik hier afsluiten met een 3-maal zittisch krachtig alaaf. De Klumpkes, alaaf. De Marotte zitter, alaaf. Prins Ruud en prinses Marie-Jeanne, alaaf. Ja, Marotte. En natuurlijk, het belangrijkste. Prins Ruud II. Natuurlijk wens je veertig als Klumpkes en als prinses Marie-Jeanne een hele fijne vastelavond toe. De optocht was een bier betrokken is weer. Natuurlijk het appelsinesmeten was een bier betrokken is weer. Alle recepties wat er van komen, dat zijn er ook best nog wel, denk ik. De scholen, niet te vergeten. Dat zal heel veel beenwerk zijn en heel veel hossen. Maar ja, ook dat hossen kan ze leren. En dat zal bij dich echt geen probleem geven, denk ik. Want vooral wil ik al een paar keer zijn lopen. Want we vinden het eigenlijk wel knap dat ze af en toe gans alleen van de ene kant van de zaal naar de andere kant van de zaal gaat. Dan houden we veel op zich uit van... dat is een beetje link. Maar ja, als ze mogen, dus ja. Natuurlijk, namens ons een fijne vastelavond, zondag toegewenst. En we ook weer komen ons op meerdere plaatsen nog tegen. Dank u. Lolly.